Maar je niet vaak mijn krap mee, bro. Hoi, ik ben dood naar toe, maar dan in het gras geleden toeslaan de loop, bro. Mijn broer is vaak maar gezegd, club mijn broer. Toen wil hij maar niet meer, broer. Zij maar niet smoeg, mijn broer. Maar ik doe jou maar aan mijn frekkers. Mijn broer is maar zo toch mij neer, want zij maar gezegd, hij moet naar club mijn broer. Nee, man, krap. Nee, man. Oh, wat praat hij alweer? Ja, ik weet niet. Oh ja, nou zou hij niet touw patrie op hemzelf. Het lijken meeste mensen klingen een vergeerde kring. Maar hij is away, hoe kom ik met die vriendenkring? Ik zeg van lang al jaren, Jezus breng mij zo mee op. Ik zeg van lang al nou die dag was ook een krullenkop. Ik heb gezegd, disappointment was maar altijd bij. Ik heb gekomen, gelijk nummer nog gedropt en bij. Ja, waar die mannen? Hoi, kom maar! Ja, bro. Alweer die man. Alweer die man. Waarom heb je die films met opvolg vandaan, bro? Alweer, toen hij kan thuis mijn broer, man. Wat zit er niet zo? Hij kan wat aan mijn dood gemaakt in de grassen. Oh, ja, man, moet nog poen, we hebben die join, bro. En wat voor wat nou? Oh. Oh, Lucian, oh ja, Rakkie, wie komt hier aan? Oh, God. Hallo, Jelle. Oh, hallo. Wie was laatst bij mijn club zijn moord plegen? Dat is niet ik. Van Fiona. Nee, ik was niet bij je niet. Jullie zijn elkaar, maar jullie net zo samen gewoon. Laat het dan. Nieuws allemaal was bij. Osmos. De loop. Hoi, hij geeft vandaan, mijn broer. Ja, mijn broer is een. Maar wat sta je zo leeg je kling? Oh, mijn broer, Sinus. Oh, ja, mijn broer. Hij zag wij post toe aan, mijn broer. Dat is maatje. Ah, dat is dan nog eens maakt. Wat zal er nou, joh? Wait, wat nog lang, weet je? Wat nou, zie? Wat jullie nijles? Wat jullie nijles? En jullie wie? Zij is nou echt stille boom. Holle, fucking low. Zij is nog van mij, kom ik nou nog voorbij. Ik zal alle oudjes nog een wijs visie, jij. En dan zit ik en zij, ons staat nog wijs maar. Ja, ik wil ons. Laat ons komt doen het aan de paard. Kijk ons met de vraag. En daar is ik, toen het lekker. We gaan aan de straat op onze klap, mijn broer. Ja, we hebben het gehoord, bra. Hij was ook gaan naar de school lossen, mijn broer. Hey broer, jij zei ik mij niet dat het scoort te gelost op jou. Mijn broer, waar was jij dan? Ik was bij de gong alweer. Nou, net als vandaag nog klaar. Nou, mijn broer. Dat was een voor die net hoe ze. Oh, ja, zijn jullie zo? Kom mij maar nou weer. Breng Ami en wens de sterkte. Ik het op bijlen met big pick in zijn scherpen. Ik het de squat in die lachen geskiet toe spattelen. Alle bones gebreken, knakkelen. Aan mijn bek, aan mijn tricks, je light die spampelen. Ik trek op met de druller, ik kan mij zieken. Awai, kappa! Awai, mijn broer! Anh kan hem. Awai, waar gaan we? Awai, nee, zaag ons, mijn broer! Awai, ja man, nou scoort te gelost, mijn broer. Hurry, mijn broer! Awai! Awai, ga maar naar neerzet. Kom maar, mijn broer! Wat, mijn broer? Hurry, die man heeft even laag hier. Oh ja, kom maar naar hier, Smiro. Als we er nog achtervolgen, ja.
Kan die ding strijd maak, krop? Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so